Monier, dit was niet jouw wedstrijd en dat is een understatement. Eigenlijk een hele vervelende wedstrijd voor jou natuurlijk, hè, want je maakt natuurlijk een grote fout. Absoluut, een grote fout en een enorme fout. Ik zag hem volgens mij niet, ik weet niet, ik wilde een bal gewoon breed spelen, maar dat mag mij niet overkomen, nogmaals. En verlies je de wedstrijd door mij. En je moet volwassen genoeg zijn om dat te kunnen zeggen. Ik pak deze voor helemaal voor mezelf. Ik weet niet wat ik zeg, mijn fout, zij scoren terwijl wij gewoon een degelijke wedstrijd speelden. En we begonnen ook goed in de tweede helft. En dan doe ik iets klungeligs, ja. Ja, maar nogmaals, voetbal is een sport van fouten en je moet door. Ik moet mijn rug snel mogelijk recht en excuus heb ik al aangeboden, dus. Ja goed, sowieso doe je natuurlijk niet expres. Nee, maar ik vind dat mij dat niet mag overkomen. Ik, vooral daar, eigen helft, breedte bal, ja. Nee, in de voetballerij, gebeuren heel vaak van dat soort fouten, maar dat mij nou overkomt, dat is zuur. Maar nogmaals, dat mag mij niet overkomen, vind ik. Ik zag jou na het laatste fluitsignaal. Je deed je shirt over je hoofd heen. Deed het zo'n zeer? Ja, op dat moment wil je echt door de grond zakken. Wat jij je spelers aandoet. Wat jij de club in principe aandoet. Zo'n fout. Terwijl wij gewoon nogmaals een degelijke wedstrijd speelden. En, ja, voor mijzelf persoonlijk, het klinkt raar, maar het was ook totaal niks aan de hand of zo. Ik voetbalde prima. En dan maak je zo'n fout. Ja. Zuur, echt heel zuur. Ja, genoeg daarover. Dan eventjes de wedstrijd in zijn algemeenheid. Ja, NAC, eerste helft één hele grote kans. Verder heel weinig kansen. Eigenlijk tot aan de 16 best oké. Maar ja, dat laatste stukje, dat wil maar niet lukken. Klopt, dat is nou een aantal weken zo. We spelen in principe hele, hele goede wedstrijden. Gewoon heel degelijk. Positiespel is altijd prima. Alleen rond de 16, maar vorige week ook hoor. En deze wedstrijd, afgelopen wedstrijd ook. Het is kansjes, we hebben mogelijkheden. Mogelijkheden zijn er wel. Alleen die scherpte, ik weet niet, op een of andere dat geluk denk ik of zo. Geluk is een groot woord hoor, maar ik weet niet, misschien is het een beetje, ja. Ik wil het toch geluk noemen, want weet je, die ballen die kunnen toch wel invliegen. Die van de ene volgens mij, die van Rijen, die wordt van de lijn afgehaald volgens mij. Die kunnen er op een of andere manier wel erin vallen, weet je, bij andere ploegen. Maar bij ons is dat nog niet het geval. Maar ik denk op termijn dat die echt wel gaan vallen. Ja, is dat ook de houvast die je hebt, zeg maar, als we kijken naar de tweede competitiehelft en ook ja, hoe deze competitie gaat eindigen? Ja, 100%, zeker. Ik heb er 100% vertrouwen in. Als je ziet hoe wij voetballen tegen een subtopper in principe, Heerenveen, uit, een hele lastige wedstrijd. Spelen we gewoon een hele degelijke wedstrijd in balbezit. En ze hadden gewoon moeite met ons. En dan maak ik zo'n fout, ja. Zuur, echt zuur.